Doe alsof ik nooit in je les sta. Doe zo, ik kom nooit meer. Hallo, ik loop. We zijn er weer. Oh. Nee, dat was echt erg. Alright, alright. Zo blij. Maar in ieder geval, ik kom net uit school en ik ga lekker McDonald's eten. Yummy! Kijk. Yes. Goeie start van de week. Wil je een verhaal vertellen? Wil je een verhaal vertellen? Nou, ik ben mijn oortjes kwijt. En dat is echt drama. Wat? Hoe moet ik nu sporten dan? En nu gaat ze dus de hele tijd zeiken. Ja, ik hoor het zonder oortjes hoor. Ik moet weer naar dat geheig van mensen luisteren daar. Je mag toch mijn oortjes? Jij hebt het nodig. Ja, maar ik was er dan. Vogel. Ja, er zit een vogeltje. Ga kijken. Dan komt de tien deur op. Er zit een zak over. Dat is echt zielig. Nou, in ieder geval. Ik dacht dat die deur open was. Stonden ze daar. Kijk mij. Oké, nou, ik ben onderweg naar Shanghai. En, ja, ik ga tot 7 en dan ga ik. Je hoort me niet als ik praat. Nee. Oh jezus. Na zangles ga ik even. Wat ga ik dan doen ook weer? Ja, ik ga even mijn fictieopdracht afmaken. Hij is eigenlijk al af, maar ik moet even nachecken. En Nederlands toets heb ik morgen. Dus ik moet even die aantekeningen van het boek lezen. Dat boeit jullie echt niet eigenlijk, maar ik ben gewoon shit aan het vertellen. Yay, doei! Hey, we zijn net klaar met zangles. Oh, en, ik ben echt ziek, ik kan niet. Dit is Imani natuurlijk. Hi. Outfit of the day is... Ik weet het weer niet. Eigenlijk zou ik, maar ik weet niet of jullie dat durven. Geef niet, vertel me. Gewoon zo'n badpakachtig iets. Oké, zie jullie later. Klaar met zangles. En dit is Valerie. Oh, ik ben echt wit. White girl. Hi. En ja, ik ga nu naar huis. Want Imani doet nooit mijn les. Maar ik moet... Ze is te moe. Nee, nu moet ik echt aan school werken. Of ze zegt ik moet leren of ik heb huiswerk. Maar ik heb echt schoolwerk. Of ik ben te moe, of ik heb een verjaardag, of ik moet wat opnemen. Of ik... Doe alsof ik nooit in je les sta. Doe zo, ik kom nooit meer. Ik kom nooit meer. Je ziet me nooit meer. Nooit meer. Je ziet me nooit meer. Twee keer, dat is echt niet waar. We gingen ook... Oh, wacht, ik moet even dit gesprek afronden. Let's go, Moom School! Ja, maar ik ben nog steeds mijn oortjes kwijt. Hou op! Jezus! Morgen, het is vandaag dinsdag en ik ga nu naar school, dus ik spreek jullie zo. Bye! Hallo, ik loop! We zijn er weer. En ja, we gaan dikwand en wat gaan we nog meer doen? Nou, ik doe alleen dikwand vandaag. Waarom? Ik moet leren. Studentenleven. Nee, ik vind nog steeds dat ze komen. Studentenleven, sorry. Doe een duimpje omhoog als jullie binnen negro willen. Nee, ze moet gewoon komen. Ik vind het... Ik vind gewoon dat ze moet komen. Zal ik er dit hele uur over halen? Nee. Ik moet leren. Ik vind het echt niet eerlijk. Straks ben ik alleen. Nee. Er zijn sowieso nog andere mensen. Wacht even afronden. Nou, wij gaan de les in. Doei. Ja, doei. Nou, ik ben nu klaar met de les. Lacht, en... kijk eens naar Imani. En, En ik ga nu naar huis. Wacht, ze gaan weer muziek afspelen. Dus ik ga weer lekker. Hoi. Hey, lieve vrienden.
ik ben Justin. Ik heet Britney Spears, bitch. Grapje. Liefjes, we gaan hier dansen. Oh. Ja. Hoi allemaal, het is vandaag. Waarom weet ik nooit de dag? Het is vandaag woensdag. En ik kom net van school en ik had echt heel stom ding op school tot 3:30. Iets met muziek. Het was echt niet leuk, maar in ieder geval, ik ben nu weer thuis en ik heb een pakketje binnen. Ik weet niet wat het is. Dus ik ga het even openmaken, maar kijk even hoe leuk. Dit is al kapot leuk, dus ik hoop dat het pakketje ook leuk is. Maar yo, echt sterk. Verpakt. Ik wil nog haal eens eruit. Oké, het is gewoon een doosje. Ik heb echt geen idee wat het is, hè. Gewoon een doosje. Oké. Er zit een kaartje in van Too Glam to Give a Damn. En ja. Kijk. Ik wil dat niet op mijn bed allemaal. Het zijn allemaal van die, je weet toch, ik ging vroeger altijd dan 2 papiertjes pakken en dan ging ik zo laddertjes maken. Dat is dit een beetje. Ja, dat ging ik altijd doen vroeger. Maar, er zit, oh god. Oké, er zit zo'n zakje in. Wow, dit is echt leuk. Imani, het is zo'n haarspeldje. Oh my god, wacht. Laat maar. Dit is toch een haarspeldje, ja? Eeuw, ik kan dit echt niet. Auw. Ik kan het echt niet. Maar kijk hoe leuk. Ah. Mag ik iets even vertellen? Oké. Dus... vandaag was ik bij Engels, denk ik. Ja, bij Engels. En toen was Joshua dus. Die stond, zeg maar, naar de muur toe en ik naar de andere kant. En toen zei ik, mag ik er even langs? En toen ging hij expres zo naar achter, maar toen zat mijn vinger dus tussen de tafels. Nu heb ik echt heel veel pijn aan deze vinger. Maar ja, het zat er gewoon tussen. Het deed best wel veel pijn en ik voel het nog steeds. Oh ja, ik ga... mijn outfit van vandaag laten zien. Ik heb mijn truitje van Pretty Little Thing. Ik heb mijn broek van de Bershka en deze schoenen van Puma. Yeah, yeah, yeah. Ik ga dus zo meteen dansen. Dus ik moet me ook zo meteen even om gaan kleden. Ik weet nog niet wat ik aan ga doen. Maar ja. Ik ga nu even... kijken of ik huiswerk heb. Trouwens, dat ding is besteld bij Jessie. En ik zal even de link in de beschrijving doen. Ik ga nu naar dansen. En ik heb even mijn Ronnie Flex pak aan. En gewoon een witte crop top van de Brandy Melville. Dus ja. Nee, ik ben klaar met... jongens, ik ben klaar met sexy doen. Lo, met shaker. En bye Shais, hebben jullie echt lang niet gezien? Je bent er blij. Knap, dus shut up. Maar ik heb nu nog repetitie, dus tjus. Nou, het is vandaag donderdag. Oh, even in het goede lichaam zitten. Oké. Het is vandaag donderdag. En we komen net uit school. En wat ben ik vergeten? Ik ga dus naar Scheveningen voor een videoclip. En ik kan nog niet zeggen van wie. Ik kan nog niet zeggen van wie, maar jullie zullen het snel zien. Nou, hoi allemaal. Het is vandaag vrijdag. En ik ga niet echt iets doen. Ik kom al een tijdje geleden uit school, zeg maar. Ik ben even buiten.
Wow, yo, het licht. Ik ga even een foto maken, wacht. En het was gisteren echt leuk. Ik moet even de auto open doen hoor. Het was gisteren echt leuk. Het duurde echt heel lang, dat wel. Maar dat was wel leuk. Ik ben alleen naar beneden gelopen voor kauwgom. Besef hoe erg ik me verveel. Ja, ik ga verder niks heel veel doen. Niet heel veel doen bedoel ik. Ik ga zo meteen naar buiten. Met Marley. En dit was het. Ja, dat was mijn dag alweer. Ik zie jullie morgen. Toodles. Nou guys, het is vandaag zaterdag. En ik heb de 5000 abonnees gehaald. Oh my god. Oh my god, oh my god. Ik heb de 5000 abonnees gehaald. Weet je hoeveel dat is? Allemaal, het is vandaag zondag. En ja, het is heel lekker weer. Zoals jullie waarschijnlijk zien. Ik ben nu onderweg naar de schommels. Want ik ga lekker schommelen. Nee, daar heb ik gewoon geen zin in. En wacht, zo is het licht mooier. Ah, maar ik moet naar die kant. Dus ik doe de laatste tijd niet zoveel. Maar de laatste dagen bedoel ik. Maar ik dacht, ik moet vandaag even, ja natuurlijk, iets filmen. Anders heb ik, hi, het is zo grappig. Omdat, wat zei ik ook alweer? Ik zei dat, oh ja, dat ik vandaag ging filmen. Omdat ik even voor jullie iets wou doen. Normaal neem ik het ook echt mee naar buiten. En ik praat nu zoveel onzin. Tja. Maar ja, ik ben er al bijna. En ik ga niet alleen schommelen hoor. Want Marley en Vanisha zijn daar. Oké. Kijk. Hi. Hallo. Oh, ben ik helemaal voor niks naar hier gelopen? Ja. Ze moet naar de AMC. Ik ga even naar de AMC. Ga je mee? Oh, oké. Vraag. Ik ga vloggen. Ik ga je vlog opnemen. Hi mensen, ik ben Vanisha. En Marley staat niet in het licht. Oh, hi mensen, ik ben Vanisha. En mijn vlogleven. Ik ga nu naar AMC. Waar moet ik kijken? Die lens. Welke lens? Dat ding. Dit toch? Ja, dat. Hi. En ja, dit wordt mijn vlogleven. Ik moet naar AMC trouwens. En ik ga jullie ook even snappen, weet je. Ja, ik ga aan het vloggen! En dit is Imani. Ja, die kennen jullie waarschijnlijk al. En dit is Marley. En samen zijn wij de Anis. Oké, okay. Anyway, ik heet Vanisha. Volgen jullie mij ook op Insta. Vanisha.cppx. En volgen jullie mij ook op Snap. XXVanishaXX12. Ciao. En nu is Imani gewoon okay, op de auto. Oké, ik zit nu in de auto. Wat? Huh? Ik zie nu vast dat je een Hello Kitty spraatje in hebt. Oh. ja, we gaan even naar de poort. En naar? Merom. Merom en... Dan gaan we weer naar huis. Het is alweer het einde van mijn dag. En dus ook het einde van mijn vlog. Ik zie jullie bij mijn volgende vlog. En laat een comment achter. Doe een duimpje omhoog. En abonneer op mijn kanaal. En ik zie jullie de volgende keer.